Koken met Jaap en Lex. Hallo dames en heren, leuk dat u weer bent. Welkom bij Koken met Jaap en Lex. Ik ben Jaap. En ik ben Lex. En vandaag nemen we u mee naar de wondere wereld die barbecue heet. Laten we maar snel gaan, want ik heb keihonger. Inderdaad, wat hebben we nodig? Een barbecue, kooltjes, kranten, een emmer water, een spatel, een vibrator, terpentine, vlees en bovendien een goed humeur. We beginnen bij het aansteken. Blijf hierbij op afstand. Om het vuur op temperatuur te houden, moeten we het voorzien van zuurstof. Dit kunnen we doen door middel van blazen. Het nadeel van deze methode is dat je snel duizelig wordt. Mocht u onverhoopt buiten adem raken, gebruik dan de krant. En dan het vlees. Zorg dat het vlees dat u gebruikt geschikt is voor de barbecue. Gebruik dus geen oud vlees of vleesboompjes. Nee, en zorg er ook voor dat het vlees goed gekruid is en breng het met de spatel aan op de grill. Mocht het vlees onverhoopt door de spijltjes heen vallen, doe dit dan niet. Mocht u onverwacht geen zin meer hebben om verder te barbecuen, plus de barbecue dan met water of zand uit de tuin, maar doe dit vooral niet. Hopelijk kijkt u volgende week weer, want dan gaan we van de steen grillen. Tot dan!